Ik groet achtereenvolgens de president van de Republiek Suriname, zijn excellentie Delano Desi Bouterse en de First Lady, de vicepresident en zijn echtgenote, collega DNA-leden, ambassadeur Likwan, onze ambassadeur Ricardo Panca, verder nog de vice-president van CGN, Yang Yingping, directie en staf van ACE Consultancy, districtscommissaris van Para, de gewestelijke politiecommandant, de voorzitter en bestuur van Plantage Hannover, DR en RR-leden, genodigden en overige kameraden. En natuurlijk niet te vergeten de overige ministers, aanwezige ministers. Met de oplevering van dit gedeelte van het project Dalian 4 ben ik zeker dat het zal bijdragen aan een stukje ontwikkeling van ons mooi geliefd Suriname. En natuurlijk in het bijzonder het district Para. Voorwaar een historisch dan wel een mijlpaal voor Suriname. Ik feliciteer u allen met deze prestatie. En een woord van dank gaat richting onze president, die groot durft te denken en te dromen en zijn zegen gaf voor dit project. Mega project. Ondanks tegenwerkingen van anderen tijdens de behandeling en de goedkeuring van dit project in de Nationale Assemblée, heeft de coalitiefractie het op zich genomen. Ja? En natuurlijk met onze bondgenoten het werk te klaren. En dezezelfde mensen die geen medewerking hebben verleend, die gaan ook gebruik maken van deze highway. Ja? Een speciaal woord van dank gaat ook richting de voorzitter en bestuur van Plantage Hannover voor hun medewerking en ook baanbrekend werk van ambassadeur Panca in deze. Dank u wel. Goedemiddag, president, first lady, vicepresident en de uwe, de ministers, DC, de ambassador of China, collega DNA-leden. Ik groet ieder. En natuurlijk, dit is nou een valk mooi day, 15 mei, is een dag die we niet kunnen vergeten. En president, het kon niet anders. Ik begeer dat ik ga openen, ik ga dit op het DDC. Dus, en dan begeer waka. Vandaag is een historische dag. Vandaag is een historisch moment. We staan in feite op een kruispunt. Een kruispunt, PwC, wanneer passie, maar tegelijkertijd een kruispunt van potentie en ontwikkeling. En daar staan we voor. Daarom zijn we vandaag hier bij de opening van die nieuwe highway. Een nieuwe highway, zij op een passie, voor go, tapa passie, voor ontwikkeling. Tapa passie, voor go moro fara, nanga, aburoko, zo we doen, na in een kondre disi. President, ik moet u dankbaar zijn dat iteka dekati, regering, uteka dekati, dat gereno, utak dat o mekwa highway, en uiteindelijk de 15 mei 2020, u abanyo highway. Anyo highway disi, na amarki, pe, we sorry, taki, u kan godoro, na pisuroko, sa u andu in een kondre disi. Voornamelijk een ontwikkeling voor een kondre disi. Ik heb gezegd potentie. Maar waarom zeg ik potentie? Kruispunt van dat we op een kruispunt staan van potentie. Para heeft een aantal mogelijkheden. Een toerisme sector, een bosbouwsector, een landbouwsector. En hier is deze nieuwe highway een belangrijk punt om verder inhoud te geven aan die ontwikkeling waar wij naartoe willen gaan. Laten we koesteren zoals het is gezegd. Laten we koesteren wat we hebben. Deze highway heeft een aantal voordelen. We zullen de toerisme sector verder ontwikkelen.
We zullen de landbouwsector verder een boost geven. De bosbouwsector. Maar tegelijkertijd, met deze highway, wordt die druk op de Indira Gandhiweg, Kennedy Highway, afgenomen. Wordt in feite de mogelijkheid gecreëerd om sneller te gaan naar ons Johan Adolf Pengel internationale luchthaven. We kunnen sneller gaan, maar dat nog altijd roekeloos. Maar het vergemakkelijkt in feite om die airport makkelijk te bereiken. Er zijn een aantal voordelen die we hieruit kunnen halen. We staan hier vandaag. Wie had het gedacht? Plantage Hannover, met Versteer Uno, naar een medewerking, Saoedi, voor een ontwikkeling DC. Niemand had gedacht dat het zou gebeuren, maar het is gebeurd. Het is ook een ontwikkelingsmogelijkheid voor Plantage Hannover. En daarom wil ik het bestuur, de nazaten van Plantage Hannover, feliciteren met dit moment. Omdat ze hiervan kunnen profiteren. Ook hier wordt getoond dat er is geïnvesteerd in de mens. De ontwikkeling van de mens. Want we kunnen profiteren van de voordelen van deze nieuwe highway die hier is aangelegd. Plantage Hannover grijpt de kansen die u worden geboden. Maak gebruik van deze mogelijkheid om die plantage verder te ontwikkelen. Ik wil zeker ook opmerken, wanneer we hier praten, zeker over de plantage, het is een historisch moment, ook voor ons als plantagebewoners. We hebben indertijd meegewerkt aan het aanleggen van een spoorbaan, de bekende goederen- en treinverbinding die we hebben gehad hier in Para, helemaal aan het achterland en ook toen de tijd richting Paramaribo. Het heeft een belangrijke bijdrage geleverd aan productieontwikkeling of productiestimulering. Verder hebben wij gehad het aanleggen van de Indira Gandhiweg, de Kennedyweg, ook door plantages. U ziet dat het mogelijk is. Plantage Hannover maakt gebruik van deze ontwikkelingskansen die deze nieuwe highway met zich meebrengt. Laten we goed gebruik hiervan maken. Ik wil de plantagebewoners, de nazaten feliciteren met deze ontwikkeling. Het is een aanzet voor duurzame sociaal-economische ontwikkeling. Deze highway geeft daar een richting en daar kiezen we voor. Ik wil Para feliciteren met deze mogelijkheid. Laten we goed gebruik maken hiervan. Ik wil Suriname feliciteren. Laten wij gebruik maken van de kansen die deze nieuwe highway voor ons biedt. Het is 15 mei 2020 en dit moment markeert een andere richting, een nieuwe richting in die ontwikkeling waarnaar wij willen gaan. Yes, we can do the job. Laten we ervoor gaan. Laten wij hier verder inhoud geven aan datgene wat we willen bereiken, namelijk de verdere ontwikkeling voor ons Sweet Saranang. Je want tegen allemaal grantangi en me versterunu nanga anyo highway DC. Excellencies, ladies and gentlemen, with all protocol observed, welkom in Para. Weer een groot moment voor Para. Wie had gedacht dat wij hier zouden staan om een van de grote infrastructurele projecten van Suriname, om die vandaag te openen. Maar weet u, mijn collega heeft het gezegd, Glenn. Wanneer je in DNA zit, dat je bezig naar een begroting. Dat is maar etaki. Waarom? Geldverspilling. Waste of time. Alla desan dat we jere. Maar we vergeten dat voor 2010 van de semsma dat die bekar para nou een pranasi. Zo werd Para gezien, plantage. Het beeld van die plantage, hoe het eruit moet zien. Maar baka dat ook is een regering. Een NDP-regering met een duidelijk
visie van gebiedsontwikkeling. Een NDP-regering, Sanel Luku a kustvlakte wang, maar begrijpt dat we tak abra ontwikkeling, dat we tak abra ontwikkeling voor heersranang. En dat we niet met een vergrootglas moeten gaan zoeken. De regering, want de partij die na machti, voor Luku, PU lek district of PU lek contra en knapu in een ontwikkelingsproces voor de smadati. Wij hebben als Para het altijd moeten zoeken. En dankzij de regering Bouterse, onze president, die een visie heeft, de NDP, die een visie heeft, dat wij vandaag aan de dag hier staan. Dat de basis is gelegd geworden voor verdere ontwikkeling van dit gebied. Para, laten we verder gaan, ja. Kogomoro Fara, Fuchari, Paragomoro, hey. Dorpsgemeenschappen, plantages. Neem uw inspiratie dat u identificeert, dat u weet wie u bent. Datgene dat u kunt dragen, de kwaliteit van u. Laten we die inspiratie daaruit nemen en ons gemeenschappen tot ontwikkeling te brengen. En uno kan doen dat if de basiszaken no de. Uno kan doen dat if faya no de. Uno kan doen dat if infrastructuur no de. Uno kan doen dat if water no de. Laten we daarom ook verder gaan met die ontwikkeling. Want dit is niet alles. Het aanleggen van deze weg is niet alles. Want we zien baka 10 jaar. Baka 10 jaar, dan gaat u zelf zien hoe dit gebied zichzelf heeft ontwikkeld. En daarom wil ik de kracht geven met power de Pranasi, met power de dorpsgemeenschappen. Dat we gezamenlijk verder dit moeten oppakken. Verder gaan met de ontwikkelingsprocessen van dit gebied. Zodat u kan Soorstranang, u kan Soordentra districten dat wij gaan voort en dat wij ons gebieden zelf kunnen ontwikkelen. Nogmaals, president, dank u wel. Regering, ministers, vicepresident, dank u wel. Maar volk van Para, thank you. We gaan door met die ontwikkeling. En laten we inderdaad de krachten bundelen voor de processen Gomoro Fara. Dank u wel.